Vlaaks, het ziet er mooi uit en je kent er echt nog wat mee. En dat weten deze eindekoervlechters van de Strampel maar al te goed. Het gewaaks wie jet iets oerel in de bouwhoeken te zien, maar zo populair is het al lang niet meer. En hier is wat we rondom best naar de wanden geweest, maar ik meen de Tinga dwarenfabrieken in Vuurt en bouwboeren hier om een project op te zetten om dat te broeken in Dwaren. Dat is toen ik net helemaal geslagen. En dat weer de laatste commerciële bouw van Vlaaks hier in deze omjouwing. Het is het werkje in zijn essentie, maar ze doen het voor een goed doel. De lofters, de ban, en wij nemen dat lofters, maar dan ben ik meestal nemen dat de ban, die maken we van Vlaaks. En dat is oersterk. Je hoeft maar een liedstoefje hoe je maar in de nullen te doen. Dit krijg je net steken, dit loekje net steken. Dit wil heel goed boeren en vers draaien. Ideaal product. Het broeken van Vlaaks jet bij deze streek. En het werkt noffelijker om bij het eindekoervlechtje na strijd ek Vlaaks te broeken. Maar ruit lijkt het mij volle dreger, volle zwidden te werken. En dit gliedert makkelijk, dus dit is makkelijker te doen. Maar de wichtigste vraag is vanzelfs wat de eind vinden van dat Vlaaks in haar koer. Ik denk dat er de ene koer van Roeg rijdt. Een vakker had boven een prachtige, kleine, mooie koer die dus maken is met Vlaaks.